sta je bij de start van de Sportfair Haarlem en ik sta hier met Sinan van Olympia Haarlem namens de softbal- en honkbalvereniging. En wat gaan jullie doen op de Sportfair? Wij gaan op de Sportfair softbalclinic en een wedstrijd geven aan het publiek. Ze kunnen daar allerlei tijdens de kliniek trainingen doen, zoals pitchers training, hitting. En er zullen ook een paar dames aanwezig zijn van de hoofdklasse van softbal. Dus het gaat enorm leuk worden. Ja, dus waarom zouden mensen naar jullie kliniek moeten komen? Ze kunnen op een zeer leuke manier kennis maken met softbal. En ze kunnen, na de kliniek kunnen ze meedoen aan de wedstrijd zelf en ervaren hoe het is. Het is voor oud en jong, iedereen is welkom. Oké, dankjewel. Ik hoop jullie een hoop publiek krijgen op de 29e. Dank je.